Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
arbitrage en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
advocaten en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
senioren en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
graafkwartet en de spelers van jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers van jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
graafkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
graafplakken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
ondersteuning van het elftal.